Hy is groot respek, Boeta. Maak nie saak wat wie in jou comment section sê nie. Sê vir hulle almal hulle kan hulle, nee man, my bra man, toch man. Sê hulle man. Hey you guys, welcome back to Roperin Reacts, my mense. If you're new here, make sure to subscribe, leave a like, and definitely my mense. Kijk man, turn on your post notifications man. We on a road to 2000 subscribers. En op die trend wat ons nou gaan ons voor die einde van die jaar gaan ons vir 2000 subscribers hit my mense. En ek wil vir een en elk van julle baie dankie sê vir julle support, vir julle se likes, vir julle se comments, vir julle se alles man, verstaan nie? Maar kyk man, vandag kyk ons hier number 8 mense van Luda G featuring Wally G 2-minute freestyle. Ek sou nou International Fridays gedoen het, maar toe ek op die internet gaan en ek kom met hier's 'n Luda en 'n Wally G se maar so in my gesig in man, verstaan jy? Dus ek van I might as well my bro, verstaan jy? But first of all wil ek sê Luda my bro, congrats dog. Ons gee vir Luda sy flowers, congrats. Luda signed a deal with Only Dope Records my bro. So congrats my massa kind. Ons wens vir jou alle sterkte toe hier by ons. Ek hou daarvan as ons ouens wen man, verstaan nie? Ons colored nasie wen man. Het gee vir my die vreugde en hy van ons kan dit doen man. Jy kan enigiets doen waar jy jou mind op sit en Luda is 'n voorbeeld vir julle, verstaan jy? Shout out to Only Dope Records also for seeing this Boeta's talent en al die klas dinge man, verstaan jy? Hulle is mening nice, hulle is die eister, verstaan jy? But anyway man, kyk man. Ek dink dis die eerste track onder die kontrak man. As ek nou nie verkeerd is nie, maar dis die eerste track onder die kontrak. En as ek ook nie verkeerd is nie, is dit 'n publishing deal, verstaan jy? So congrats Luda man, my massa kent man. Congrats my bro. Nee, rare, jy doen goed vir jouself bro. And I'm super proud of you dog. So laat ek hier nog baie praat man. Kom ons kyk straight die track en hy het vir Wally G op die number gesit, 2-minute freestyle. So kom ons kyk wat se goed te praat die manne weer my bro. Kom ons jump into this one, 2-minute freestyle. Wat maak hulle manne? Wait guys, kom ek sit die subtitles af en die subtitles is besig om te lieg my bro. Hey, yo, Juice, what up? Just so wait. Vir julle real ones wat actually genuinely 'n fan gewees het van Junior King my bro. Hoor julle daar? Hy was sy signature gewees bro. Wanneer daar 'n knock on the door kom nee, dan is dit soos, ek weet wie gaan op die naam klim. Hoor hier my bro. My bro, ek hoor mos nou my bro. Hoor dit daar? Daai geluid my bro. Ek het altyd geweet mense, wanneer hy geluid deurkom, dan is dit soos, julle kom ons net hier om te visit man. Sien jy? Whatever. Ja, see bro, don't turn me up my bro. Don't turn me up my bro. Hey, yo, Juice, what up? Wally. Al die fucking ijs op mij nou. Als ik sta voor in mijn killer, weet je van klein zijn, vloed, dat zit erop net classics. Pak zwart af, dat eten, de ziek op je hajo en ik waai van jou pizza niet traffic. Dat is zo makkelijk voor mij, ik drop morgen, hit en dat droppen ze nog in je niks. Je weet zakken toch, ja, maak het toe in die plastic. Zij wat zo praat tegen friet, zal ik weer zo'n movie op Netflix. Ik is venomous, ik zo rood als je zie, ik is rikkelijk. Wacht man, toch man. Wacht man. Wat zijn een Luda geweest dat we zo dier gekomen. Maar bro, enig man Luda los nie vir jou niks op om nog meer iets te doen nie. Of het nou 'n fucking adlib is. Sy gaan nie kan. As we sien jy trek van Shabang van Drake, toe Drake vir Koi wil gewys het om te sê, "Hoi, kyk man, gooi adlibs hier op." Nou ek kan vir julle 100% guarantee dat whenever a Luda was deurkom op jou song, jy probeer adlibs maak. Gaan nie werkie. Hy gaan nie werkie. Hy moet dan maak seker om te sê, "Hoi, kyk man, hou dit nog Asem Gali." Hou die Asem Gali man. Ons hol. Hy's hoe ek van Luda ken musically. Soos hoe sy musiek is. Ek wonder in regte lewe Luda my bro. Praat jy ook soos hy? Oh my gosh, ek kom met 'n blomkie man, dan maak ons maar 'n pyp en af en aan rook ons met dag en af en aan was dit sommer wie sommer. Praat jy ook soos
Bro, as nog as om te wonder. But anyway, die boeta losie 'n beat uit hier. Hy voel om te sê as die producer vir jou 'n 3-minute beat stuur. 3 minutes worth of lyrics gaan op hy dan klim. Nou. Ja, hy loer af vir jou man. Okay. Kyk die Louis V skaaf. En cinnamon. Al die fucking eyes op mij nou. Als ik sta voor die mic, kan weet van klein zijn, bro. Dat zit drop net classics. Pak wat af, dat beat, dat is ik op ja, joh. En ik vibe op beats en die traffic. Dat is zo makkelijk voor mij, ik drop morgen hit en dan droppen ze nog een niks. Ik weet zakken voor ja, maak het toe in die plastic. Zij wat zo praat tegen friet, zal ik weer zo'n movie op Netflix. Ik is venomous, ik zo rood als ze zie, ik is rikkelijk. Ik zo vlammen op big net zoals peppers. Ik heb 5 koop betaald voor een Nicholas. Ja, die rip die maar vol van iets. Stop. Hold up, wait. Kijk hier Wally. Maar bro, Wally, kijk hier. Dat is één ding wat ik van jou fan heb, bro. Zij is erg inspired by Luda. Van zij is die alle gedachte. Ach, kom, spring gewoon weer terug. Luda toe. Luda sê, kijk hier man. Die nummer is so man. Ik drop nou een hit. Next week drop ik weer een hit. En jullie kennen Luda at motion. En Luda drop net hits, verstaan nie. Jere smile zit op hoeveel 700 en something. Kan je op YouTube. Hij is fucking crazy numbers. Voor een colored broodje van die perel, my bro. Om te pool. Wat wil jullie die man sê? Jullie kan hem niks sê nie. Dat man pool numbers. Ik record net op mijn phone. Wat ik wil jullie... Ik heb nou die dag gekeken. Ik ga op wie is die varkse naam, bro? As een international artist wat de album gedropt het. Gucci Mane. Het was Gucci Mane geweest. Ik ga op Gucci Mane. Ik swipe door Gucci Mane's album. Ik is aan. Jere Luda, nee die jelle. In termen van views. Die man eet hierdie hele songs, my bro. By far, en is Gucci Mane, my bro. Luda Dal Hayden. Nee, Luda. Hy is groot respect, boeta. Maak nie saak wat wie in jou comment section sê nie. Sê vir hulle almal hulle kan loop. Nee man, my bra man, toch man. Sê hulle man. Maar anyway, kom ons spring op Luda op Wallis of was. Zij wat zo praat tegen friet, zal ik weer zo'n movie op Netflix. Ik is venomous, ik zo rood als ze zie, ik is rikkelijk. Ik zo vlammen op big net zoals peppers. Ik heb 5 koop betaald voor een Nicholas. Ja, die rip die maar vol van die challenges. Allemaal vrienden dat de Wally een ripper is. Ik zeg Pafikje, ik is dangerous. Ze heeft gepraat op mijn naam, ze moet pay voor het. Ze heeft gepraat op mijn naam, ze gaat zat nou. Ik en mijn broers, dus Pablo en Sapo. Zet er ga, rook ik net diep in zijn lat. Die 16 van Wally, laat dat je het kan vast. Ze moet wachten voor jou. Oh, hey. Ik kan mijn broers soos Pablo en Chapo sit terug. Ik rook net Debs en Gelato. Jy ken nou weet Gelato is 'n strain. As jy 'n weed roker is, gaan jy weet Gelato is 'n strain. Die man en Wally is soos Pablo en what is this fucking guy's name? El Chapo. Die cocaine bosses. Maar jy ken mos nou Luda is en Pablo en Wally is El Chapo. Want Pablo is mos nou die ou gewees, verstaan jy? In termen van as ons het vat van rings, verstaan nie. Wally, ek het gehoor wat sê jy, wat spend jy al vir op 'n necklace. Ek spring sommer terug op Wally. Ek het gehoor wat sê jy. En ons gaan hy nou investigate. Iewers kom julle drugs of iewers gaan iets hier reg is my. Jy kan nie, hoeveel het jy daar gesê? Wat laat hy storie? Ons hoor nie. Ik zo klein stuk. Ik is dangerous. Ze heeft gepraat op mijn naam, ze moet pay voor het. Ze heeft gepraat op mijn naam, ze gaat zat nou. Ik en mijn broers, dus Pablo en Sapo. Zet er ga, rook ik net diep in zijn lat. Die 16 van Wally, laat dat je het kan vast. Ze moet wachten voor jou beats, want ik wil ze maar praat gewoon. Ik maak een molly gewoon nou in een paso. Ik samen met Wally, ons rijden in Chicago. Stop bij jou beats, gaat dat. Ik maak een molly. Nou gewoon met een paar shows, Luda. Kom ons break gewoon de math down. Als jij zegt, je maakt een paar shows een milli, dan is het zoals, als jij een maand en 4 shows doen, en jij charge 20k een show, ik maak maar net een voorbeeld. Dan gaat het voor jou mooi een jaar vat om een mil te maken. Als je gaat elke naweek een show heeft van 20k. Als je wil nog afbreken, dan kan je zeggen 10k een show. Then it's like 8 shows een maand. So dan zeg je net 8 times 12. Dat is hoeveel shows het een jaar is. Wat je moet maken om kan een miljoen einde van die jaar te maken. Als je gaan 10k een show charge. Dan zeg je iewers in je lyrics zeggen van je charge 10k een show. Maar het is wat ik zeg. Hij is bij een shows op bro. Hij is bij een shows. Maar het is possible. Die demand is daar. Verstaan je? Dus kan het niet uitroelen. Het is possible. Die demand is daar. Als allemaal je boek recht over die land. En je kan het like execute en uitkomen. Dan is het possible, man. Because waar je naam is klaar. Wie ken je van Luda G nie? Ik kan nou hier uitlijn bij die hek. Hulle vragen, de random bro, jong. Wie is Luda G, jong? Dat begin een rap, hij maar een fuck is in mijn gauw, man. Een Luda G naam, man. Hij is wel Luda G's een naam. Dus je naam is je vooruit gelopen, man. Ik heb nog nooit gemeten in mijn leven niet, maar ik ken je naam, ik weet hoe lijkt die. Ik hoor wat raps. Ik heb nog geen vlogs gezien om kan zo energy op te tellen, verstaan je? Maar het is zo'n nummer. Je verstaan wat ik zeg?
Pablo en Sapo sit terug, rook ek net diep in sy lat. Geef die 16 vir Wally, laat dat jy het kan vast. Jy moet wacht vir jou beats, want ek wil saam praat gauw. Ik maak een millie gauw nou in een paso. Ik saam met Wally, ons rij in Chicago. Stop bij jou beats, gaat dan nommer gauw vragen nou. Ja, het zei ik was aan gestaan binnen die pero. Toen raak ik een klok op een bier, die tiri. Als je gaat praten om mijn naam en ik stip in een plek met een scope in een laat ik ze winnen. Ze weten mijn flow is te vannacht, ik boe op die beat. Spinnies. Bro, ze hebben op die mensen dreigen, hoe ga je schiet, Wally. Moet niet hij energie uitgooien in mijn bro. Op die mensen dreigen om te zeggen, als ze praten op je naam en ze gaan ons krijgen, dan gaan ze finish. Moet die mensen dreigen in mijn bro, Wally. Hij is niet na energie wat je uitgooit daar niet. Gooi na energie uit en hij gaat terugkomen. Sta je, dat is maar hoe dat weer, wat je uitzet ga je inkrijgen. Ik was aan het gestaan binnen die pero. Toen raak ik een klok op een bier, die tiri. Als je gaat praten om mijn naam en ik stip in een plek met een scope in een laat ik ze winnen. Ze weten mijn flow is te vannacht, ik boe op die beat. Spinnies, pull up en bullets wat bas en zijn dom. Laat hij vallen op je grond, laat zijn family pin. Laat hij vallen op je grond, geef die pin. Ik zet hij bro op je radio, ik zet hem op good op FM. Ik zet de hit op je kop en dan gaat ze freak mora. Gie ik mijn broer niet te grin. Ik hou van honest, die fokko pretend dat zij fokko kan worry. Verhef ik mijn stil. Top, ik iets als een bumblebee bins. Ik wees die liefde van allemaal mijn fans. Wil vangen van allemaal wat boe op mijn vins. Kan er het sap op mijn arms en Jordan het sap op mijn pins. Pial ik voor die keer, die lood gewoon mijn nek. Ik in de day en toet zijn ik je week. Vandaag als ik op zijn nog altijd te week. Hier bij mijn huis doen ik alles voor die beek. Ik touch gewoon 100 keer zo'n om te breken. Easy. Oh, wait. Only Dope Records. Kijk hier, man, jullie daar het Only Dope Records. Ze hadden een goede ding gedaan om verloren te zijn in een gegeven. Dat die man clearly verdient. Waar kom ik zeggen, jullie zijn maar klaar. Sorry, die zijn sites. Fucking net klaar, man. Als ik niet voor mezelf mistake in mijn bro. Die number, je hebt een dagen om ons 30k views geboden. Wie doen hij klas dingen, mijn bro? Dat bestaat je wat ik zeg, Lura zijn naam draagt kraag, mijn bro. Want even die je Lura ding uitzet. En ik kan het clearly zien in mijn video's ook. Kom eens speak net fakes, mensen. Als ik een Lura G video uitzet, zonder enige promotion, zonder enige mensen wat het post of whatsoever. Je kan clearly zien, Lura G zijn naam draagt kraag, man. So ja, niggas better put respect on Lura's name, my bro. Jylle wat kan praten waar je moet dat maak even my sin dat je gaan dit doen nie, want die numbers raas, bro. Die numbers raas, verstaan nie? So keep doing you, my bro. Maak nie saak wie wat sê nie, want hy ken jy reis, verstaan nie? So kyk die mense, if you're new here now, make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications. En kyk die Wally G, jylle speel met Wally. Wally maar net so bietjie, net op om die ding van hom, wat hy van die necklace praat, because hy was sy necklace. Maar other than that, en die manne dreig my bro. Die manne dreig, hy maar op maar hy ding. Other than that, boetas, jy kan hoor, hy moet dat verstaan my bro. En het lyk sy jong bro. Maar hy man verstaan my bro. Hy verstaan, hy kan redig vir jou, gooi jou beat, gooi in hom. But anyway, laat ek gou nog baie praat die man. Make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications. This was the Oprinary X, the place to fucking be on this internet, verstaan nie? And we on the road to 2000 subscribers. En ek gaan hy appreciate as julle kan subscribe mense om my te push om uit te kom wat ek wil wees. Dit gaan nie 2K is nie, gaan meerder as hy, verstaan? So dat ek nog baie praat die mense. I'm out, we gone, and let's get it mense. Boom, yes, jy nou man Wally of shaka. Verstaan julle hoekom het hit is? Nou verstaan julle, as gebelinda,